Em seu nome, Hopi viaja pone competidor na Paraqueto. Sua credibilidade a ser merecedor na diferente ocasião de corona de rei. E há aqui viaja mais. Aí, Jezerun, a componer tema com a guia é Gran Marcha de Carnaval Corsou. O rei de Tumba usa fantasia de submarino em sua composição. Chegaré, não atarda muito que ele chama a atenção de mais que unicamente é carnavalista de Corsou. Een droom hoor. Een grap is in werkelijkheid uitgekomen. Het is echt top. We staan nu bij Zijne Majesteit Dolfijn. Die is net de haven van Willemstad binnenkomen varen. En we zijn in afwachting van de Rij di Tumba, de Tumba-koning. De Tumba-koning die is verkozen tijdens het Tumba-festival. En tijdens het Tumba-festival wordt de carnavalskraker van 2014 gekozen. Die carnavalskraker gaat dit jaar over een onderzeeboot. En daarom heeft het ministerie van Defensie gedacht dat het wel leuk was om die Rij di Tumba, de Tumba-koning, uit te nodigen op een echte onderzeeboot. Dit is voor mij iets dat ik nooit meer met mijn leven kan vergeten. Het is voor mij een eer. En het is voor mij iets, weet je, top. Natuurlijk ook mooi dat uw lied over de onderzeeboot gaat. Ja, hoor. En dat de onderzeeër eigenlijk ook de carnaval ingaat. Ja, dat gaan we zeker. Bachar que bailasse, não? Bachar que bailar e chegaré. Vou vai back, não? Pensei que você não hopi mérito, me tu não é que hopi mérito hopi piada. Eu vou como também com show, na fantasia, a componer cantiga e traz uma alegria tremenda. E sei da carnaval. É alegria. Me dá aplaudir caso aqui também tem reconhecimento de rei. Me dá ele hopi great na invite para bailar submarino. Hopi great. E mesmo por bem na palavra, você vê, coisa inolvidável, imaginava. Pero submarino que se te traja, nada em chapaleta pega.